Juffrouw Mier koos ik, maar juffrouw Koekoek nog niet. Een beetje reuze beneden. Och, kijk nou toch eens wat leuk. Hallo? Hallo, Hallo? ziet je Claudia? Nee, ik ben de man. Ik ben de man, oh sorry. Ik ben de man. Je ziet de man. Ik ben de man, Wat joh. kreeg je net een telefoontje binnen? Ja, die is just waar. Wie wordt beneden bij juffrouw Koekoek is? Dat is mijn dochter, joh. En waarom het die zo? Ja, die, ja, dat is een bijnaam van hem. Dat is een bijnaam. Maar waarom hing ze dat achter de raam van de... Omdat ze kinderkleding maakt. Babyartikelen, zo moet ik zeggen. Wat leuk. Ja. Och, wat Ja, leuk. ja. Kent je programma? Kent je ongeveer? Ja, zeker. Zeker, dat ken Maar ik. waar is Claudia? Weet je wat je erin moet gaan? Nou, het buurtje in Kelmond. Daar werkt het. Het buurtje. Kinderopvang het buurtje in Kelmond. Dus Schummert en Beegeen. Oké. Daar moet je erin gaan. Gaan we dat dadelijk doen? Dat moet je doen. Maar even noemen we toch de mam. Ja. Wat doet de mam hier als Claudia er niet is? Claudia heeft 2 katten. En daar ben ik even naar aan het kijken. Dolly en Elvis. Ja. Ja, joh. En daar kom ik af en toe nog kijken. Omdat hij de hele dag weg is. En die zijn pas 1,5 jaar. En dan laat ik die even gaan lopen. Is Maar dat ik kan dat niet open doen, want dan komen ze me goed. Ze mogen niet naar boven. Is dat een tweeling of zo? Ja, het is broertje en zusje, maar die komen ook van het buurtje. Och, wat grappig. Ja. Hé, maar wat is dat dan met Claudia en kindjes? Ja, het hulp met de kindjes opvoeden. Het is een dagopvang. Hè. En ze maakte ook nog kleertjes. Nee, geen kleertjes. Ik heb voor een kinderwagen, of voor een box, of voor een babybedje. Zo gaat. Dat maakt En het. dat Ja. doet juffrouw Koekoek. Dat deed juffrouw Koekoek, joh. En wie lang heeft ze de bijnaam al? Dat hebben ze op het werk hebben ze hem dat gegeven. Dus af en toe een beetje. Dan kost het wel eens gezellig zien door in Kelmond. Ja, maar dan moet je graag eens zien gewoon. Ja, dat is misschien wel een idee. Hoe Ja. lang is dat rijden? Van hier Ik het eerke. Over Ulestraat zit je er zo. Oké. In Kelmond. Dan Zo- moet je graag heen Ja, gaan. sowieso een prachtig plekje. Ja, Hè? op de boerderij, ja, Oké. is het. Hé, en Ja. hoe lang geleden is dat? dat 40 worden geboren, binnen 2 jaar. Was dat een groot feest? Ja, van de vriendinnen en van het dat. Dus, Ja, leuk toch? En dat doen ze kregen ze allemaal. Als 41 wordt. Dan kregen ze zo'n... Dan laten ze zich het maken, voor de mannen hoofdzakelijk. Maar het is maar alleen, dus hebben ze voor hem ook eentje gemaakt. Oké. Ja. Hé, en waar woont jij, als ik vragen mag? Ik in Op de een grote- berg? Ja, ja, hier achter woon Je ik. ziet ook echt van berg. Nee, ik ben van Meersen. Oké. Maar ik woon al een jaar lang op berg. Oké. Met de man? Met de man, ja. Oké. Ja. En verder, heb je ook katten? Ik heb niks meer. Ik heb hun gehad, maar nu niks meer. Dus, Waarom niet? nee, ja, op een gegeven moment vind ze het goed geweest. Vrijheid, hè. Was ze niet meer, best niet meer zo afhankelijk. En de man van nog, is die van Berg? Dat is van Heugem. Maar de heeft wel een berg gewoond. En wie ziet je hier terechtgekomen? Ooit? Ooit, ja, we hebben ons getroffen in de Meulen, Geulemermolen. En zo is het gegaan. Waar stond dansen of zo? Ja, zeker. Zeker, zeker. En wie lang is dat geleden, als ik vragen mag? Toch een aantal jaar geleden, joh. Ik zeg het niet meer. Helaas, helaas. Ik ga nog niet vragen naar leeftijden of wat dan ook. Maar hoe is de vonk toen overgeslagen? Waar is dat door het door het dansen? dansen, joh, ja, met een vriendengroep. En ja, ja. Het gebeurt nog steeds, hè? Dansavonden. Ze zien er bijna niet meer. Ja, hoor. ze zien er nog wel.
Ik zou niet weten, waar hier in de buurt toch niet? Zuid je het nog... Nee, nu niet meer, maar... Nee? Nee. Als er een feestje is, doet je dan nog wel Ja, eens... joh, zeker. Dan deze meer, maar de rest... En wie het ook een man? Hoi? Hi. Kreeg je hi nog de dansvloer op? Ja, toch wel. Als het muziek met vult, als hem dat bevult. Oké. Ja. En welke muziek helpt hij van? Ja, meestal Tiroler. Toch? Ja. Oké. En wat duwt ze door voor een danser op? Ja, dat maakt niet zo wat ze erop danst. Nee? Als het maar een beetje ritmisch is, dus Oké. ja. En dat heet er wel, veel voor ritme. Ja, dat lukt wel. Dat lukt wel. En waar is dit nou? Is dit Toes? Dat is Toes, ja. Ja. Ze zitten achter de krant of zo? Nee, dus in de tuin bezig. Dus, maar dan zou ze gerne willen weten wat dat is, maar dat zeg ik niet. Nee. Maar dat is trainen met groene vingers. Dat zijn met groenvingers, ja. Dat is hijshufke. Ja, zo zou ze het kunnen zeggen, joh. Ja, zo zou ze het kunnen zeggen. Ja, wel jammer dat we Elvis Ja, maar en Dolly niet kunnen zien. Nee, dat ken ik niet, want dan komen ze uit. Dan, want die worden nu al antieke. Nee. En die zien 1,5, zei je? Zeg ja, maar die komen ook van het buurtje. Ja, dat zei je ja. Ja, Maar die zijn daar geboren. En ze waren 5 dagen, hebben ze met die naartoe genomen, want de man lette niet meer op ze. Dus we hebben die met het flesje groot getrokken. Ga je samen met Claudia? Samen en nog een andere dochter ook nog. Als ze moest werken, dan letten we weer om de beurt op de poesjes. Ja. Leuk. Op de Leuk. poesjes letten. Ja. En je hebt dus nog een andere dochter? Ja. 2 kinderen in totaal? 2, ja. En die andere dochter, wie heet die? Peggy. Peggy. En waar woont Die die? woont ook daarachter ergens. Je hebt ze wel fijn Lekker in kort de bij het buurt. nest gehouden. hè? Heerlijk. En het contact met Claudia is volgens mij prima. En met die andere dochter ook. Ja. Dat je iedere dag wel een keer met elkaar bellen of zo? Oh, zeker. Vergeet moeten. Dus. En dat duurt dan, zo'n gesprek duurt makkelijk een uurken of zo. hè? Nee. Nee? Nee. Dat doen we niet. Dan gaan we naar 1 toe, hè. Vergeet langer wel een proten. Nee. En dat creatief, ja, maar dat duurt niks uur. Nee, dat ben Nee, ik dat niet. doet niks. Dat is een hele brave. Soms, hè. Soms ook er niet, hè. Maar dat creatieve, waar heet Claudia dat van? Van de man. Van de man? Van mijn man, ja. Van zijn pap. Hij is een creatieveling. Ja. Vertel. Ja, schilderen. Tekenen. Zo gaat. Ja. Goh, Ja. heeft dat er ook zijn werk van gemaakt op die een of andere Hebben manier? we ook gehad, ja. Vertel. Ja, we hebben een keramiek gedaan. Keramiekatelier hebben we gehad. Dat is gewoon nog eens geweest. Er is ook eens een opname van. Je bent niet tegen, maar een andere. Daar hebben ze ook eens opnames van gemaakt. Maar dat is nu niet meer. Frank. Nee, dat was van alleen. Ja, die is ook van alleen. Ja. Frank Felix of ze gaan. Die zijn bij ons geweest. Ja, Maar best een lachen. Nee, ja. Gewaardeerd collega. Gewaardeerd collega, We ja. zeggen, die is ook eens bij ons geweest. Dat is ook allemaal goed gegaan toen. Zeker. Waarom niet? Grapje. Ik moet je zeggen, knip dat ontroerd. Nee. Nee, we zien allemaal goed met Frank. Oh. Ja. Oh. Als ze met Emis kan lachen, Dan is ook terwijl het ze aan het werk, dan is Ja, Frank bij wel. ons het Wat zo. Frank Ja, heel dat is goed, wel. als ze zit te kijken, Frank, Ja? wat Frank heel goed koos, dan was bijvoorbeeld bij, dan had je weer een carnavalsprogramma, het Vastelovenscafé. Ja. En dan had je bijvoorbeeld Frank op de vloer en dan moest hij dat allemaal regelen. Nou, dat wordt net slapstick soms. Ja, die voerde door een kunststukje op en dan had je iedereen fijn, leeft dan fijn in de pas. Ja. Dat koos hij goed. Goed regelen. Ja, Ja. Ja. en moeilijk en niet ook En goed. moeilijk is ook goed. Ali komt ook erbij. Niet? Ze zijn Claudia aan het zoeken, maar dat is niet toe. Hoe zeg ik dit gisteren Ik moeten ben al met komen? mijn dochter 2 keer geweest, dus hoeft niet meer. Echt waar? Ja. Wanneer was dat? Oh, een paar jaar geleden al. Eén keer op Sup en één keer in Kerkrot. Oké. Grappig. Oh,
Oh. Het is hier in Berg vandaag een feest van herkenning, want we zien net ook al iemand tegengekomen Ja. die wel eerder een programma gehad hebben. Deze hier verderop is die aan het klussen. Een klussen. Ja. Maar En wacht. die andere stoot, of niet? Hé, maar het keramiekatelier is er niet meer. Nee, daar zijn we met gestoord. Dan moet je de naam rustig nemen. Die Reumers. Reumers, zo wie de... Ja. Leuk.